Want als je hem gaat terugkomen, je mag afstrafblad. Als je hem gaat terug, minister ook toe. Als je hem gaat terug, rechter of officier van justitie. Je mag afstrafblad. Maar voor zijde hoogste ambt, dat niet gelden. Hij moet gelden wel. Kijk, maar zondag, dat I'm sorry, hè. I'm sorry. If you zondag, dat I'm sorry. If you abon vonnis was strafvonnis van minimaal 5 jaar, onherroepelijk, voor moord dat wel, wet voor toevoegmiddelen of doodslag, I'm sorry, hè. Nationaal dat wel, internationaal. I'm sorry, mensen. Op tjepot in Angasma, uitgerekend, bepaalde man no aan tak over de sandis. Dat de sandis taki, daar begint het met normen en waarden, regels. Wat zijn de criteria van bepaalde mensen om in het hoge ambt te treden? Daar begint het al.